Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Bart Storcke uit Heerlen. Dit in Geleen geboren muzikaal multitalent zit nauwelijks stil en hield het leven zoveel mogelijk muzikale projecten tegelijk in de log. Storcke neemt zich een gangmaker met een zaagde G. Als liedjeschriever won hij 2 keer de LVK voor Hoondervel uit Halen en zelf is hij het gezicht van Miserabel en de band Treksek. Vroeger was het zo, dan zat de ganse kamer vol met verjaardagen of whatever wat het was. En dan was het van Bartje nog een keer La Paloma en dan de bed. Dan deed ik nog een keer La Paloma en dan vond de ganse kamer dat leuk. Op de piano? Ja, op piano of op de accordeon of het maken doet. En ja, dan kreeg ik de eerste keer de aandacht. Toen dacht ik, oh, dat is wel interessant. Ja, door deed je het iets met tech? Denk ik, ja, dat het toch in het zuidje gepland is. Lekker zonnetje, lekker windje, lekker werken. Lekker dansen door het lef, wie een verke. Veer springen gaten in de loop. Dat kan gerust, want er is loop genoeg. Wie een plant water nodig heeft, zo heb ik op een of andere manier toch de aandacht van de mensen nodig. En ook toch nodig af en toe dat mensen zeggen, oh wat leuk was het deze en wat fijn. En we hebben dus even aan gedachten laten denken of dat hebben ze in beweging gebracht. Dat is wel hoe ik vergaan, ja. Ik leerde Emil Sarkovic kennen. Hij speelde bij Juicy Lucy en ik word gevraagd om daar in te vallen. Ik geloof Ivo Rosbeek, die ging daar weg en dan kwam een pleitje vrij. Die leerde ik kennen, daar kon ik het heel goed met. Dat was heel leuk en we klikten. En ineens had Matt Nilwick, dat weet ik nog wel, een klus. En Emil wou mij daarbij als zijn sidekick, zal ik maar zeggen. Dus we hadden de tent van Emil. Tot volgende Ik moest achter de piano. We maakten een programma waar we talent zochten in de gans Limburg en later nog in België en Duitsland zelfs. En vervolgens maakten we met die talenten een theaterprogrammaatje. Dus zijn we later ook als duo naar de Herberg de Troost gegaan bijvoorbeeld. Of hebben we Hotel Sarkovic gemaakt. Nou, best wel een leuke tijd. De WMC-journaal. En toen kwam ik inderdaad met mijn puntje op tv. Dat vond ik ook wel leuk. Maar dat is ook wel gehad. Het is wel zo, dat moest wel op een of andere manier gezien worden. Als je gezien wordt, dan... Ja, hebben jullie die ook in het vizier. Ik heb wel heel veel. Ik vind ook heel veel leuk. Dat is ook mijn valkoel, hè. Als toen ik bel, ik heb dit, wil ze meedoen? Nou, 9 van de 10 keer zal ik dan zeggen, ja, dat lijkt me heel leuk. Want daar zie ik dan weer gaat in. Of ik zie een, gaat om gaat te kunnen verbinden. En ja, dat geeft ook, ik stond best wel veel aan, ja. Ik probeer altijd wel heel goed na te denken als ik voor iemand ga mot maken, voor wie dat dan is. Zo'n jongens wie Hoondervel, ja, die ken ik al niet zingen. Die kennen, dat zit, ja. We hadden het LVK gewonnen. Ja! En kijk achter, dit zit de lui uit Halen. De mannen van Hoondervel. Dus dan zoek ze nog, dan wisten ze dan toch. Dat eens krijgen, ja. En dan zijn er dat en ze in de zoekkool zitten. Ze blijft dan allemaal heel scanderen of wie zei ze dat. Ja, en dan werkt dat. Dat is dan leuk. Als ze in de zoekkool zit en verrekt de schoen dan gaat ze met de schoenen. En Miserabel is natuurlijk weer een beetje de andere kant. Ja, weet je of het de andere kant is? Ik had met Emil, hadden we zo gehad begonnen. Emil had een
De eerste keer dat we dat deden, had iemand, we waren immer aan het zingen wat niet is, kan nog komen gelovigen. En dat deden we immer al. En, Wat niet is, wat niet is, dat kan nog komen. Ik heb het woord ergen voor de ogen. Is het niet u? Is het niet u? Waar is het burger? Met de vaste loven, heupen, virgen, zeugen. Ik vind het belangrijk, en dat vindt iemand ook, dat de vaste loven weer op straat is. En dat dat gewoon met... Niet met die wagens boem, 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 maar dat er gewoon muziek gemaakt werd. Dat mensen meteen zingen, vind ik heel belangrijk. Ja, en toen was het miserabel, want daar zit mijn pap in. Mijn broer speelt daarbij, mijn schoonbroer speelt daarbij. Het lag wel heel voor de hand, echt voor de hand om die club te vragen. En we worden geloof ik nog tweede. Ja, goed. Het is wat het is. En toen hebben we het nog twee keer gedaan en toen dacht ik, ja, ik vind het wel goed. Ja, zo ben ik dan ook. Zo van je ogen. In de zoekkool, dat is een van, ik weet niet wat dat is, of het dan door de drang van de oven of de vuurkump, waarschijnlijk wel. Dan de korte nacht en dan de reis naar Venlo. En dan stond ik daar en dan zie ik al die mensen op dat plein. Meestal schijnt de zon daar in Venlo op de zaterdag voor de vastelovend. En dan kreeg ik, dan bekrup ik hem ergens. Dan weet ik van meer, vind ik dat geweldig. Ik denk, ja, dan gaan we weer. En ik merk nu, als ik het vertel, dat ik dat nog veel. En toen dacht ik, oh, misschien kan ze daar eens een liedje van maken. Daar heb ik Emus daarbij gezocht. Een geheim Emus, de mystery guest. En ja, dan hebben we dat liedje gemaakt. Tonen in de koelte. Tonen in de koelte. In het joeksgevoel, dat is wat ik bedoel. Het klinkt misschien het spoel. Laat maar rollen in de koel. Dames en heren, een hele fijne vastelovend, maar ik heb er niks van. Theater aan zich vind ik geweldig. Dan kan ze zo de aandacht nog meer krijgen. En dan kan ze een ganse grote zaal gaan stil krijgen. Of volledig aan het lachen en gek krijgen. Dat contrast is heel chic en tof om ermee te spelen. Ja. En, dus ik vond de Madame Cour ook leuk om te doen. We speelden bij Umar Don Lever en we gingen... Ja, zaal in, zaal uit. Ik wist soms nog gaan hoe ik was. En Marie zat op een handdoek of drie. Dus weten wie nog niet in Zandvoort aan zie. De badmeester riep op zijn Hollands. Toet, maar Marie zit onder water. En hup, er wordt het vloed. De eerste vloed. Trende belde mij. De leven langer met het idee. Om dat te doen met twee accordeons. We vingen de accordeon eigenlijk in Nederland met name een beetje ondergesneeuwd instrument. Of een instrument wat altijd maar met flauwekul geassocieerd wordt. Maar dat zijn eigenlijk geweldige dingen, die accordeons, die trekzak. En toen dachten we gaan daar liedjes mee schrijven. We zoeken een topband eromheen. En we wonen met de boer op. Ik wil wel immer, als ik dan ga, ja, dan laat maar zien dat ze er zin in hebben en dat ze er vergeet. Ik zet wel een knop om. Ik ken ook als het niet fijn is, toch doen alsof het fijn is. En ik denk wel dat, ja, misschien heb ik gemerkt dat wel aanstekelijk werkt. Ja. Dat ze door met al met 1,5 uur zijn. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.